Goedemorgen André, zijn jij hier te genieten van het mooie uitzicht? Ja, prachtig. Moet je kijken, man. Moet je kijken wat een weids uitzicht hier. Ja, heerlijk, hè? Het is een beetje mistig, een beetje heilig, maar voor de rest is het een prachtig gezicht. Hoe groot is het gebied nou? Het hele Nationaal Park is 3700 hectare. Ja, wat we hier zien dan, dat veld? Ja, qua heide hebben we ongeveer een kleine 2000 hectare. Ja. Is het overal zo mooi eigenlijk? Het is bijna overal zo mooi. We zijn volop aan het werk om eigenlijk de heide die je hier ziet te vergroten. Dus als je zin hebt, spring achterop en laat ik je zien. Dan kan ik mee? Ja, natuurlijk. Dan gaan we kijken. Ja. Pas ik wel of niet? Want, Jawel hoor, maar dit is, dit is een soort hybride fiets, dus je moet helpen. Oh. Dat is de hybride. Oké. Gaan we. Ja, help je me wel? Ja, ik fiets mee. Hier wel zwaaien. Weet je, dat fiets toch heerlijk hier. Het is nog een tikkeltje fris. Kijk, hier staat alweer zo'n bord. Oh ja, de fietsenroute is omgeleid. Want hierachter zijn we natuurlijk volop aan het werk. We gaan rechtsaf. Ja. Maar hier nog niet helemaal. Er ligt nog een klein beetje grond in de po. Ik ga het je even laten zien. Oké. Ja, op de standaard. Ja. Maar wel met laarzen aan, denk ik, hè? Ja. Ik ga alvast. Nou, ik kom eraan. Ik heb ze aan. Kijk, Andries, hier. Spoor van een vos. Daar van een ree, zo naast elkaar. Lopen zo hier naar de slootkant. En hups, springen er overheen. Goed, maar wij komen voor de afgraving. Ja, 2011 waren we zelf nog aan het spitten. Inmiddels heeft de aannemer Oosterhuis het van ons overgenomen. En al ruim 500.000 kubieke meter grond afgevoerd. Je ziet het resultaat. Het groen is verdwenen. Het oogt helemaal wat oranje-bruin. En de laatste restjes zand liggen er nog om afgevoerd te worden richting de geluidswal. Ja, nou, laten we even terug gaan kijken naar de uitzending van 2011 toen het nog allemaal groen was. Ah! Nou, stop maar even met spitten. Maar wat je ziet, is dat deze grond helemaal niet geschikt is voor de heide. Hele vettige, zware, zwarte grond. Dat is logisch, want voor de landbouwdoeleinden heb je gewoon voedselrijke grond nodig. Maar die hei is van nature heel voedselarm. Daar groeien heel veel bijzondere planten bij. Maar planten waar de boer geen belang bij heeft. Dus wat doet hij? Die gaat ploegen. Die gaat vooral veel meststoffen geven. Voor een hoge opbrengst. En dat is nou net hier in het hartje van het dringende veld niet wat moet gebeuren. Wat we gedaan hebben, we hebben een plan geschreven als terreinbeherende organisaties. En dat plan, dat hebben we eerst in Den Haag neergelegd. Dat plan is vervolgens goed bekeken. De provincie doet mee, waterschap doet mee. De twee gemeentes doen mee. Uiteindelijk hebben we dat plan doorgestuurd naar Brussel. Om te kijken of dat voor subsidie in aanmerking kan komen van LIFE. En eindelijk is het zover. En eindelijk is het zover. We werken hier eigenlijk al 40 jaar aan. Wat doen we eigenlijk met al dit zand? Het zand, als je goed luistert, dan hoor je de A28. Dat is de Grote Stille Heide. We maken daar een geluidswal. Oké. Okay. De Grote Stille Heide nog stiller van. En ter hoogte van Spier maken we een ecoduct. Zodat eigenlijk alle dieren die hier leven weer verbinding krijgen over de snelweg heen met het Terhorster zand. Nou, daar heb je goed over nagedacht. Ja, werk met werk maken heet dat. Hier gaan we stoppen. En de hei op. Oh, hier gaan we ook in. Ja, natuurlijk. Kijk, dit. Regenwater voedt die vennen en die veentjes. Dat is het meest voedselarme wat je hebt. In combinatie met die hele arme bodem waar die hei op groeit. Dat zorgt er nou voor dat die zoveel bijzondere flora en fauna leven in dit gebied. En daarom zijn we ook een nationaal park. Ja, en daarom gaat het dus allemaal veranderen bij het andere gebied. Maar dan moeten waarschijnlijk de poorten dicht voor de recreanten? Nee, die poorten staan wagenwijd open. Straks komen de fietsers zo hier aan fietsen naar het water. En dan ligt er vlak over het wateroppervlak ligt dan zo'n fietsvlonder. Dan zak je met je fiets naar beneden toe en dan blijf je net boven het water. Ja. En dan kun je optimaal genieten als fietser, maar ook met een kinderwagen, rolstoelen. Verzin het maar. Iedereen kan hier straks gewoon van die hei genieten. Nou, het wordt super gaaf hier dus. Ja, je wordt enorm. Gaan we? We stonden net bij die mooie slenken, maar er staan ook nog heel veel slenken droog in het dringende veld. En dat komt door dit type boerensloot. Je loopt dwars door de hei, trekt al dat dure water weg. Ja, dus de helft van de hei is gewoon verdroogd. En dat wil je niet? Dat willen we niet. Dus wat gaan we doen? Die sloot die gooien we dicht.
dan gaan we echt het watersysteem in het Wingerdenveld herstellen. En zelfs nog een klein beetje meer. Een stad als Meppel heeft, als er veel water valt, erg veel last van overvloedig water. We proberen hier ruim 1 miljoen kubieke meter water langer vast te houden. Waterbergen, zeg maar. Ja. Dat voeren we dan vertraagd af. En zo dat Meppel langer droog blijft. Oh, wacht even hoor. Er komt dus meer dan 150 hectare nieuwe natuur bij. En André gaat laten zien hoe dat er straks uitziet. Die kant? Ja hoor. Kijk André, we krijgen veel meer water. Kijk, een dodaatje zwemt er over de plas heen. Dat is een heel klein duikeendje. Oké. Okay. Achterop liggen veel meer eenden. Nou, daar komen er dus echt nog veel meer van. Maar kijk eens naar beneden. Blauwe zeggen. Die zie je hier aan die mooie blauwe kleur. Zonnedauw. Klokje schijnt hij aan. Bruine snavelbiezen. Allemaal een klein beetje met die voetjes in het water. En hoe lang gaat het duren voordat het landbouwperceel daar er zo uit gaat zien? Ongeveer 1 jaar of 6. Je gelooft je eigen ogen niet. Dan staan die eerste heideplanten staan er mooi te bloeien in augustus. Met allerlei leuke andere plantjes ertussen. Maar vooral het landschapsbeeld is anders. Die hele groene massa is verdwenen. En je kijkt mooi over de paarse heide heen. Met hele mooie grote open plassen ertussen. Het gaat echt razendsnel. En de Wingerdenveld, die zult het zien, is veel beter van kwaliteit. Het is stiller. Het is mooier. Welkom. Dit is van voor de oorlog. De datum is niet helemaal bekend. Een bezoek van Jacques Patijzen aan het Wingerdenveld. Hier bij de Kralo-plas. Jacques Patijzen is een van de initiatiefnemers voor het behoud van een van de grotere natte heidevelden in Nederland. Overal werden ze ontgonnen. De openheid van het landschap is minder geworden. Dus natuurlijk in de loop van de jaren is hier rondomheen is er geplant. Het bos is aangelegd, eigenlijk helemaal rond het Wingerdenveld. En dat is op deze foto's niet te zien. Er staan wat vliegdennen en een paar eiken op de achtergrond. Maar je kunt haast nog zo'n soort foto maken hier. Zullen we eens even proberen? Hoeveel van die vrachtwagens zijn hier nu geweest om al het grond weg te halen? Nou, ik ben inmiddels de tel kwijt. Het is zo ontzettend veel geweest. De noordelijke geluidswal is bijna klaar. Ik zei het al, weerkom. Nou, vanaf 2011 naar nu is er al heel veel werk verzet. Ja, kun je wel zien, hè? We zijn aan het afronden. En ik stel voor dat we naar het Kloosterveld gaan. Dat gaan we volgende week zien. Oké? Okay. Ja, gaan op we doen. Op de fiets? Op de fiets. Hij staat er, dus ga mee? Ja, oké. Okay. Komt die naam vandaan eigenlijk? Vroeger waren die gronden in eigendom van het klooster in Ruinen. Oh, vandaar? Ja. Kloosterveld? Ja.